Wagnergroep oprukte naar Moskou en de positie van Poetin wankelde, lijkt de rust in Rusland teruggekeerd. Maar de vraag is voor hoe lang? Toch eerst even die andere vraag. Hoe kan het dat die eenheid, toch kleine eenheid, zo snel kon oprukken daar? Nou ja, daar zijn nog geen verklaringen voor. Hè. Daar wordt nog heel veel onderzoek naar gedaan. En dat moet de eerst komende tijd ook pas duidelijk worden wat er aan de hand is. Kijk, Wagner vocht aan de zijde van Rusland. Dus ik kan mij ook voorstellen dat zij, toen zij terugtrokken, hè, want zij werden afgelost grotendeels in Bakhmut, ja, dat ze ook wel vrijheid van verplaatsen hadden, dat ze ook niet zomaar tegengehouden werden. Want ze werkten aan de zijde van de Russen. Ja. Alleen ja, toen duidelijk werd dat ze toch andere plannen hadden, ja, toen zag je ook dat er ook in Rusland, en dat was dan in de nacht van vrijdag op zaterdag, hè, eigenlijk zaterdagochtend heel vroeg, ja, toen werd pas duidelijk dat men toch ook andere plannen had. En ja, toen moest ook heel snel het veiligheidsapparaat van Rusland geactiveerd worden. Ja. Dat wil zeggen extra veiligheidsdiensten. Hè. Ze hebben de interne veiligheidsdienst, de FSB, die werd heel snel al in stelling gebracht van pas op, Wagner is nu wel iets heel anders van plan. Ja, maar denk je dat ze daarbij toch hulp hebben gehad? Want het lijkt alsof ze geen stroopbreedte in de weg is gelegd in het begin dan. Ja, klopt. Daar lijkt het op inderdaad. Het was wel heel makkelijk dat ze een heel grote stad. Want Rostov is een grote stad. Ze hebben dat echt binnen een uur ingenomen, bij wijze van spreken. Echt binnen een paar uur. Ja. En niks is, heeft ze tegengehouden. Nee, niks dat denk niemand. Zit dan ook heel lang van tevoren gepland dus? Er wordt over gespeculeerd, hè? Want kijk, in de hogere regionen in het Russische leger, daar wilde men echt van Wagner af. Hè? De hogere generaals wilden dat, want die wilden ook niet. Hè? Want Wagner was eigenlijk de enige partij nog in dat hele Russische leger die de laatste maanden succes heeft geboekt. Weliswaar metertje voor metertje bevochten met heel veel slachtoffers. Maar men wilde daar van af. En men vermoedt dat in de lagere regionen, althans daar wordt nu over gespeculeerd, dat daar wel een aantal mensen op de hoogte waren dat wachten dit misschien van plan was. Ja, uiteindelijk is hij dus, heeft hij rechtsomkeert gemaakt, ook naar bemiddeling van Wit-Rusland. Wat weten we daar nou over die deal, wat daar nou afgesproken is? Nou ja, wat er naar buiten is gekomen is dat eigenlijk Wagner een soort van ontmanteld wordt. Want sommigen die niet hebben meegevochten mogen onderdeel uitmaken van het Russisch leger. En degenen die wel hebben meegevochten, die kunnen bijvoorbeeld weer terug naar Afrika. En ja, natuurlijk de positie van Prigozhin zelf. Hij zou dan naar Belarus mogen. Alleen we hebben de afgelopen 24 uur hebben we niks meer van hem vernomen. Of we weten niet waar hij precies uithangt. Hoe curieus is dat? Nou ja, dat geeft natuurlijk voer voor speculatie. Dat hij ergens zou worden weggehouden. Ik kan me voorstellen dat hij even deze periode neemt om ervoor te zorgen dat de verschillende, want het gaat om 25.000 mensen naar verluid, dat Wagner op een rustigere positie terechtkomt. En dat hij dan misschien binnenkort ergens opduikt. Maar ik denk dat hij vooral, als ik hem was, zou ik me ook zorgen maken om een persoonlijke veiligheid. Dus eerst maar even zorgen dat je op een veilige plek terechtkomt. Ja, eens? Nou ja, goed, het is heel opvallend. Kijk, we hebben, zoals de heer Brekelman zou ik zeggen, zowel van Poetin als van Prigozhin de laatste 36 uur niets meer gehoord. Ook Poetin is van toneel verdwenen en Prigozhin ook. Ja, ik vraag me, en ik kijk dan ook vaak naar de praktische uitvoering van dit soort dingen. Kijk, hij werd voor het laatst in Rostov werd hij gesignaleerd in een auto rondrijdend. Ik neem aan dat het een gepantserde auto is, maar dat kon ik niet zo snel zien. Mm-hmm. Maar ja, wat gebeurt er vervolgens met hem? Hè? Want Rusland is toch niet gunstig gezind. Uiteindelijk heeft Poetin en de Russische autoriteiten hebben verklaard dat ze hem niet gaan vervolgen. En dat werd zaterdagavond laat nog bekend. Maar waar gaat hij dan heen? Hè? Want dan gaat hij misschien, blijft hij nog even in Rusland, of hij steekt over en gaat weer in het bezette gedeelte, door de Russen bezet gedeelte van Oekraïne. Maar dan ben je nog niet in Belarus. Hoe kom je daar dan? Gewoon de hele praktische uitvoering van hoe komt hij daar dan? Ja. Ja, dat zal nu, denk ik, een operatie zijn die aan het zicht ontrokken wordt om hem de gelegenheid te geven daar ergens te komen. Ja, en wat zijn de gevolgen als we bijvoorbeeld kijken naar de Russische militairen? Hè? Voor het moraal bijvoorbeeld. Ja, daar wordt heel erg over gespeculeerd. De vertaling naar het strijdtoneel, hè, het slagveld, wat we gezien hebben afgelopen weekend, is dat er zowel bij Bakhmut
als in het zuiden tussen Zaporizhia en de stad Donetsk worden wel enkele aanvallen ingezet. Mogelijk waren die ook al voorzien door de Oekraïners om dat te doen. Om toch opnieuw die stellingen, die sterke verdediging van de Russen daar aan te vallen. Er werd ook wel gespeculeerd van nou, dit is het moment voor Oekraïne om aan te vallen. Ja, dat klopt. Maar dan moet je ook wel het vermogen hebben om dat op die manier en ook heel snel te gaan doen. Maar dan even is dat trouwens dan verstandig om dat dan snel te doen? Want dat werd inderdaad, dat hoorden we zaterdag volop. Nou, dit is inderdaad het moment voor Oekraïne of voor dat offensief, weet je. Maar is dat verstandig om dat zo te doen? Nou ja, goed. Je moet nog steeds, de Oekraïners moeten zorgen dat het allemaal wel goed verloopt en ook goed georganiseerd is. Je moet niet zomaar vanuit een ruststand in één keer in beweging komen. Je moet dat even goed opstarten. Dat moet goed georganiseerd zijn. En om ook nog even terug te komen op de vraag van wat doet dat met die Russische militairen? Ja. We hebben gezien dat het tot nu toe nog niet veel invloed heeft gehad. En ik vermoed ook dat lang niet iedereen aan het front op de hoogte is. Van wat er nu daadwerkelijk gebeurd is in Rusland. Nee, denk ik, is daar. Want op welke manier krijgen ze dat wel of niet mee? Nou ja, goed. We hebben het vaker gezien dat de Russische militairen eigenlijk helemaal niet op de hoogte zijn van de actualiteiten die plaatsvinden. Ze wisten ook nauwelijks met wat voor soort operaties ze bezig waren. En ze worden heel slecht geïnformeerd aan het front in ieder geval. Kijk, het wordt anders als je weet dat jouw autoriteiten en jouw hoogste militaire baas, als die allemaal oneenigheid met elkaar hebben, dan zie je wel dat de motivatie van zo'n militair gaat afnemen. Ja, we praten zo.